We worden alweer ouder en had dus ik meer zorg nodig. Hoe kunnen we met techniek, maar ik altijd maar mensen, die zorg betaalbaar en op niveau houden? In deze serie gaat het over wat Jo en ik zelfs dwaan kennen. De rol van e-health en robotica. Wat zaait de zorg over de toekomst? En wat is de toekomst van de zorg? Hoe grut en onmisbaar wordt e-health in de zorg? We zoeken in Dokkum, want Dokkum rint voorop maar de hartwacht. En de eerste resultaten liegen er net om. Ja, dat klinkt nog heel raar, maar wat maak je nog bij een cardioloog? Ja, natuurlijk, je maakt er dan weer even die testjes doen, maar er is niks. Wij moeten zoeken naar concepten waar met minder werkzame mensen meer patiënten kunnen helpen. En techniek is in dit geval enig antwoord op de vraag. En als je dan onder tafel schuurt vast aan app, dan vind ik dat echt een hele grote vooruitgang en een hele grote geruststelling. Een uur of lien, toen kreeg ik opeens een soort fibrilleren, heet dat. Dan mijn hart ging helemaal op hol en dat ging je zo raar. En daar schrik je verschrikkelijk van, want je denkt van ja, wat is er aan de hand? Toen dacht ik, ja, nou moet ik heel vlug naar de huisarts. Dus de boerman had me bij de huisarts gebracht, maar ja, toen weer het weer oer. En dat is een paar keer gebeurd. Ik het hartkostje dat ze kreeg van de cardioloog liet niet zien in die 48 uren. Maar dan begint vanuit de Sionsberg de hartwacht. Dokkum loopt op dit moment voorop. En Hartwacht is op dit moment de grootste programma in Nederland en een van de grotere in Europa op het gebied van e-health en monitor op afstand met patiënten met hartproblemen. Afhankelijk van het traject bij patiënten nog mij doggen, gaan patiënten of een apparaatje thuis met zijn hartritme opnemen kunnen, of mensen die kunnen bloeddruk thuis opnemen. En dan ben ik mensen die door het hartfalen een traject maken en die kunnen zowel de bloeddruk als het gewicht insturen. Dus die mensen die krijgen thuis een bloeddrukmeter en een weegschaal. En dat zit dan koppeld aan een app. En van daar kiezen de gegevens, die neemt hij dan oer en die stuurt hij dan naar je sta. En dan kan je dat in de gaten houden, dat mensen het gewicht net in je sta neemt. Bij mensen van hartfalen of dat de bloeddrukken misschien dat wat bijgestuurd worden met medicine of met lifestyleverhoringen. En de mensen die mij gewoon een ritme stroken, die hadden dus een liets apparaatje thuis bij mij zo'n hartfilmpje maatje kennen. Dus een hartfilmpje van 30 seconden. Dat kiezen ze maatje met hun smartphone. En die wordt dan naar uw sta stuurt. En dan gaan wij dat analyseren, dat er een ritmestoornis nog bezig bent of niet. Wat dacht je toen je dat vaststelde? Oh, ik denk geweldig. Dat vind ik echt geweldig. Ja. Als er echt acute klachten binnen, dan moet ze vanzelfs in 112 bellen. Maar wanneer vrouw Walsma maar vol, kan ze een filmpje opsturen als ze haar ongrijs maakt en zucht de hartwachter voor den dagelijks naai. Een heel skoft had ik eigenlijk helemaal geen last van. Tot nog net zo lang lien. En toen kreeg ik het. En toen kreeg ik het behoorlijk. Nou, gelukkig. Wie dus super blied, hoor. Ik wie super blied, ja. Want ik denk, gelukkig, nu kunnen we het vangen. Ja, goeiedag mevrouw Walsma. Het is even Sibbe Hans van de Hartwacht. Ik zei dat je een strookje instuurt hier en je genoemd dat je wat les van hartkloppingen hier. Mijn hart sloeg wat harder als oors. En ik hier wat last, ja, eigenlijk wat last van hartritmestoornissen. Dus ik denk, ik stuur even een filmpje in. Ja. En dan bel je ze voort op, van de hartwacht. Ja, nou gelukkig, we hadden vong, want ze weten echt alles van je. Dat is gewoon zo mooi. Het viel heel persoonlijk. En ik zei, ja, gelukkig, ik ben super blij. Nou, en toen zijn ze de cardioloog bellen, die over mij die even. Nou, dat is er gebeurd. De cardioloog gaat even bellen en die zei, nou, het is net verontrustend, zit er maar net doorheen. Je kunt medicine ervan krijgen, maar het is net echt nodig. Nou, dan hoeft dat net van mij. En dat komt echt terug dat je die cardia hebt. Waarom? Wat maakt dat voor jou? Nou, omdat je dan, je voelt je een heel iets beetje maar een lijntje verboen. Dat is op je passen. Ik zorg inderdaad dat er een aantal overslagen in zitten. Dus dat die van uit de boezem komen zorgen. Dus dat is verder onschuldig. Maar ik kan me voorstellen dat je dat viert hebt. Ja. Ja, nee, er hoeft nou verder niks om te gebeuren. Het strookje bloot wel even niet zichtelijk van je cardioloog. Dus hij kan er even een zien. En als je de volgende keer weer op controle komen, dan zult er het strookje even bij jou bezien.
Ja, we horen nooit eens verder geen zware te maken. Nee, dacht ik al. Ja, maar gelukkig. Fijn dat je hem er binnen. Ja, ontjen, dankjewel. En dit doe je Oh. hem voor alle mensen die je normaal doen uit heel Nederland. Ja, al die data komt bij ons binnen en wij handelen dat al aan. Ja. Dus ik voor die persoon uit Middelburg. Ja, ik voor die persoon in Middelburg, ja. En dat er dan wat gebeuren, want dan neemt de cardioloog, hun eigen behandelend cardioloog, die neemt dan weer contact met hen op. Dus het is net zo dat ze dan naar u staan voor eventuele behandelingverhoring. En we proberen zo vol mogelijk de cardioloog om telefonisch dingen op te lossen. En dat de mensen zo weinig mogelijk naar de polyklinieken hoeven. En zo vol mogelijk vanuit de thuissituatie oplost voor de kinderen. En dit was dan alle dagen zo, hier. Nee, we wisselen het werk aan, maar het werk op de polykliniek hier in Dokkum. Dus naast dat we hier werken, maak zo ik naar de hartfilmpjes, fietstesten, sommige van u toch ook echo's. Dus wij wisselen het wel aan om het fysieke contact met de patiënt te hebben. Dus er zit wel afwisseling in. Want hoe veroorzaakt dat contact met de patiënt? Ja, dat is, ondanks dat je de patiënt je dus net meer sjuggen, heb je soms wel meer tijd voor de patiënt en bereik je de patiënt op het moment dat hij dat het meeste nodig heeft, dus op het moment dat hij klachten heeft. En dat is wel gewoon heel mooi om dan op dat moment voor de patiënt te wijzen. Dus ja, soms dan ook intenser contact met de patiënt dan dat je dat soms op de poli hebt. Samen maakt je het contact tussen patiënt en arts, tijd en locatie onafhankelijk. En daardoor komt er weer meer tijd voor de patiënt. En dus betere diagnoses en betere zorg. Dit heeft niet alleen maar toekomst in cardiologie, maar eigenlijk in elke ziektebeeld die chronisch is. Dus, en die mensen zullen we steeds meer krijgen, want we worden steeds beter in behandelen van acute gevallen. Mensen leven langer, maar met gebrekken. En enige manier om daar antwoord op te bieden is dat je een schaalbaar concept hebt waar je met 2 handen of 2 ogen meerdere patiënten kan bedienen. En met Hartwacht zijn we in staat met 1 gekwalificeerde hulpverlener om duizenden, zelfs misschien tientallen duizenden mensen te volgen. Ik krijg de artsen samen meer gegevens van patiënten. Digitaal gegevens sammel je en trogjan zal alleen nog maar meer worden, Neffe Stulewski. Wij maken op dit moment te weinig gebruik van alle data die beschikbaar is, omdat het systeem is er niet op elkaar afgestemd. Dus ja, ik ben stellig van overtuigd dat wij in de nabije toekomst veel meer zouden kunnen voorkomen. Alleen maar het feit dat we veel betrouwbaarder meten en slimmer omgaan met de data die nu al beschikbaar is. Maar dat had ik weer te krijgen met privacy. Bestuurders en regeringen hebben veel meer moeite met privacy dan mensen zelf. Dan als je mensen vraagt van, ja, ben je bereid om de data te delen, je biodata te delen, in ruil voor een betere kwaliteit van leven, minder reizen en betere diagnostiek. Ik ken weinig mensen die zullen nee zeggen. En als iemand nee zegt, prima, dat kan. Dus ik maak me meer zorgen over de houdbaarheid van het stelsel aan de hand van toename aan vraag naar chronische zorg. En dit soort concepten maken dat wel behapbaar. De cijfers liegen er net om. Zwaarverzekerder Zilveren Kruis zag uit dat er troch dit systeem 70% minder van de hartpatiënten op de eerste help komt. Het tal verpleegdagen aanneemt maar 40% en er 30% minder spoedritten met de ambulance binnen. Het systeem is volslaan in eigen beheer ontwikkelen. Van hoe de hele vraat is er belangstelling voor wat ze hier in Dokkum al doen. Wij zijn de laatste tijd behoorlijk in de aandacht gekomen van de hele wereld. En dit is een van de prijzen die laatst hebben gewonnen. Dat is de Value-Based Healthcare prijs. Wij praten nu ook met veel grote buitenlandse bedrijven die aandacht hebben voor Hartwacht. En willen van ons leren hoe je dat doet. Dus mensen komen naar Dokkum. Niet alleen maar uit Nederland, maar ook vanuit de hele wereld. We hebben laatst ook contact met Apple gehad. En een paar andere grote bedrijven die ook allemaal Hartwacht zien als een innovatief project. Tulewski is uitzoeken dat toch monitoren op afstand er weer volle meer lucht in de zwaar komt. En dat is het nodig. De verorings kunnen dan ik net vlug genoeg gaan. En dat vind ik wel jammer dat toch te langzaam en te traag gaat. Maar het gaat wel. En Dokkum loopt nu voorop. Dokkum loopt nu voorop. En daar zijn we bijzonder trots op dat Sionsberg in staat was om iets vernieuwend te brengen op de Nederlandse markt. En dat die komt met een positieve nieuws en niet wat wij tot nu toe helaas gewend waren.
Mooi, vrouw Walsma gaat het goed. Ze mailt dus nog naar de opnames. De cardioloog had naar aanleiding van het laatste filmpje constateerd dat vrouw Walsma supraventriculaire tachycardie had. Een versnelde hartslag. En dat is minder slim als boezemfibrilleren. Links, maar het eer naar het schouder. Orenwieken sjurren we bij Caparis. Hier zetten ze heeg in op fitte werknemers. Want waar het net ziek wordt, had ik een zwaar nodig. En daar kunnen we alle je wat van leren. En de